Jongens, zo even en Heldenparcours. Heldenparcours Tanja. Heldenparcours. Dat gelopen hoor. Ja, maar jij ook. Goedemiddag. Allemaal, wat is het dienst? Hey, welkom allemaal. Je weet het Heldenparcours, dat had een beetje te maken met dwarsfeest van vorig jaar. Toen met thema helden. Het Heldenparcours heen buiten, prachtig mooi. Maar hier en daar toen rond de wacht hier met op. En toen begon het echt al wat te rijden, dus het voelde letterlijk en figuurlijk een beetje in wetter. Toen hadden we de belofte dingen van na het stapje vervallen dieren door het werk. Zet het werk na op en dan krijg je al hier een herkansing. Dus zat ik gewoon bij die er 14 hebben en die helemaal vrij zijn. Je hebt een dier trainen kennen, de burpees en opdrukken en van alles wat. Dus het zal hartstikke snel gaan. Vorige keer in een regel en dan mochten ze net uitrennen. Dat mag je nou wel. Maar dat pak ik leer, je bent helemaal gek. Je krijgt de stalen hokkeling, dus gaan we die banaan. Er zijn jongetje teams en wij als organisatie vinden dat echt fantastisch. Dat jou niet gewoon van je hebt er zin in. En je hebt willen hadden dan wij dat denken. Ik bedoel, hier doe je het voor. Vorige keer hingen we 2 aaien mee en 2 pakken molken. Net molken, mobbel bedoel ik. En dat mobbel dat niet een groot succes. Maar net volledig vlak. Maar één keer alleen. Maar die sporen die zitten er nog steeds in. Zet hem op, hè? Happy holiday.
in de rug. Zakje. Krijg maar heel iets iets. Ja, Zeg praten? Hier praten. Dit is de rug, hè? Dat is links, hè? Bouke, als dat uit de rug, ik naar rug, hè? Ja. Doe maar, Jens. Hey. Helemaal niet aan. Kom maar omheen, kom maar. Kom maar rechteraan, dan is er rechteraan. Gewoon recht omheen lopen nou. Naar links. Doe mee, doe mee.
Teamoverleg? Ja. Mooi. Ik roep Pekkel. Jemper naar links. Jemper pakt het best. Maar dit jager tegen. Nee, en... Hoe heet het al? We zijn er voor aan. Oké. Bril hem op. Jenne, kom maar. Slapen. Beetje naar links alvast. Ja, kom maar niet. Ja. Nou, die op terug. Ja, middenlinks. Ja, kom nog meer, nog meer. Ja, snap je? Ja, kom maar, nou naar voren. Ja, klap, maar dat was ook mooi. Ja, Go. beginnen. Net vieren. Ja. Begin naar links. Heel erg, ja. Nee, één stap naar voren. Stap op. Ook eens wel links. Nou, nog maar even een stap naar de rug. Ja, Jim staat naar rug. Ja, en ook eens terug. Oké, dus zit wel goed. Ik heb nou nog terug. Ja, maar die jongen moet even niet vertrouwen rennen. Hoe is het dan? Oké, bij mij is het Oh, we hebben hem in. Bij mij stap het maar. Stap het maar. Dik wat voor die. Ik red in de BM. Oké. Kijk.
Ik denk wel dat er een meeste met die morgen een blauw vlak had. Hier en daar. En we staan met de allemaal. Maar dat over doen. Maar tegen wij gaan in ieder geval genomen. We beginnen op naar de prijsbedekking. De tweede prijs. Die gaat naar tjerksters. Nijboord. Er zijn 12 over Nijboord, maar het is tjerksters. En wij de prijs opgeven. Is tjerksters hieraf? Dan gaan we over naar de tweede prijs. Ze hingen eigenlijk een beetje nee, die net afkomen. Maar we gaan nou niet beker en kroep ook weer mooi gepakt. Goede dingen. En dat levert heel spiegel naar de kroep door 10 zonnen. Lekker nou het werk. Gefeliciteerd. De tweede prijs. De nummer 1. Waar zullen we? De nummer 1 is met 248 punten. 10. Nummer 4. Volgende. Eerste prijs, volgende weer. Hey, wat zeg je door hier? Helemaal je hebt hier gedaan. Dat is een prachtig mooi beetje van de maandje. En op naar het volgende festival. We hopen je een miljoen in. Maar een gezellig stukje muziek hier. En we hadden waar mooi mee. Je mag je nou in deze stukje willen. En ons onnieuw. Dank u wel.
Jongens, dankjewel. De kop is eraf. Ik ben Daniël Metz. Ik kom jullie vanavond een beetje verblijden, hoop ik, met mijn muziek.